Ja, het is deze keer niet vrijdagavond, het is deze keer dinsdagavond. En je bent bij alweer een nieuwscafé van het Terramar Museum en van Mega Nieuws Caribe. Vanavond doen we dat op een dinsdag om een hele bijzondere reden. Wij hebben hier twee gasten uit Nederland, die gaan we zo introduceren. En die zijn hier maar heel kort, dus we hebben het hele boeltje verhuisd vanuit het Terramar Museum hier naar het prachtige Eden Beach Hotel. Om ook wat meer gasten hier te kunnen verwelkomen en een gesprek te kunnen hebben met twee bijzondere gasten. Twee parlementariërs uit Den Haag, Jan Paternotte en Adje Kuiken. Maar eerst introduceer ik even iemand die eigenlijk helemaal geen introductie behoeft uiteraard. Bernie Elhagen, wij gaan dit samen doen vanavond, dus Bernie. Ja, Arjen, een woord van dank. Ook van mijn kant een goede avond is het bijna, maar niet met de zon van Bonaire. Dat is nog goedemiddag, of bon tardi, nog bij ons. Maar Arjen, ik zag net, als dit het doel is, Ja. dan speel ik echt op mijn positie. Linkerflank. Linksvoor? Ja, linksvoor. Ik ben linksbenig, dus ik speel op de linkerflank. Maar een bijzondere is dat ik aan de zijde ben van de oppositie voor één verandering. Nou, en je staat aan de sociaal-democratische kant. Dat is voor jou natuurlijk ook, voor wel een verandering. Ja. En ik sta aan de wat rechtere kant hier. Verder loopt in de zaal ook rond Judith Brekelmans. Natuurlijk ook een bekende co-presentator van het Nieuwscafé. Ik ben er nu heel even kwijt, maar die... En dat terwijl ik gewoon hier echt zit. Ja, maar Dus... ik moet tegen de zon in kijken. Ja. Dus Nou ja, ik loop inderdaad straks de zaal rond, want ik ben heel erg nieuwsgierig, vooral naar reacties vanuit de zaal. Dus als jullie straks brandende vragen hebben, wat willen delen, et cetera, zwaai. En ik probeer ook inderdaad, weliswaar, daarom ging ik daar zitten, wat minder tegen de zon, zodat ik naar jullie toe kan rennen, als dat gaat op mijn schoenen. En we gaan het gewoon samen doen. So while we did this introduction in Dutch, we promise you a bilingual evening. So it's going to be both Dutch, both English. We talked a little bit about how we're going to sort of make that happen in a more or less natural way. And we decided to just, let it happen. So when people are speaking in Dutch a little bit too long, we'll try to make you, to sort of summarize that for you. When you have questions in English, it's probably not going to be an issue for anybody in this room. But if there are answers in Dutch that are maybe a little bit too extended, we'll provide you with a short summary in English. And obviously that also goes for Papiamento. Anybody that wants to talk Papiamento or Spanish, you're absolutely welcome to do so. Well, I think it's time to introduce our guests, isn't it? It is. Yeah. Please, be my guest to introduce de D66. Ik begin even met mijn eigen partij. Hier zit Jan Paternotte. Jan is toch bekend wel, vind ik, als de partijleider in Amsterdam die van D66 de grootste partij in Amsterdam heeft gemaakt toen hij de verkiezingen mocht leiden. Dus hij heeft enig talent, kunnen we zeggen tot nu toe. Hij is voorzitter van de commissie Koninkrijksrelaties. Maar je kunt hem vanavond ook bevragen over andere onderwerpen in zijn portefeuille die voor ons ook ontzettend belangrijk zijn. Zoals luchtvaart bijvoorbeeld. Hij is de woordvoerder op luchtvaart. En D66 is op dit moment lid van de coalitie. En daarna zit Adje. Nou ja, goed. Jij kon het beter hebben geïntroduceerd dan ik. Maar ik doe toch een poging. Adje Kuikens is lid van GroenLinks. Sorry. Dat wil PvdA wel, want die zijn wat kleiner aan het worden. Partij van de Arbeid. Partij van de Arbeid. Sorry. Is lid van Partij van de... Zie je wel? Dus wishful thinking. Je had beter de introductie kunnen doen dan ik. Ja, kijk, als ik sociaal ga varen, dan gaat het altijd mis. Maar in ieder Linkse geval, partijen lijken ook allemaal op elkaar, Bernie. Ja. Linkse partijen lijken op elkaar. Ja. Ze is lid van Partij van de Arbeid, bestuurskundige en organisatiedeskundige. En is de laatste tijd zeer gericht geweest, of haar specialiteit de laatste tijd was meer jongeren, kinderen en hereniging van buitenlandse kinderen met hun familie. Zeg ik dat goed? Oké. Dan hou ik het daarbij voor de introductie, want anders ga ik rare dingen zeggen. Nou, het is wel... Jullie hebben een microfoon, hè? Ja. Doet hij het ook? Doet hij? Ja, Hij helemaal doet goed.
Nou, zoals jullie weten, tenminste vaste gasten weten, dat we het altijd in 2 delen doen. We beginnen altijd even met een interviewtje om ook het gesprek een beetje op gang te brengen. Want onze ervaring is dat mensen hier niet altijd onmiddellijk met allemaal vragen komen. I'm going to provide you with a short summary in English. Oh, well, yeah. Yeah, you're absolutely right. See, we promised that we would do that, and then, you know, I'm failing the first time. You're absolutely right. So here on the stage is Atje Kuiken, who is a member of the Social Democrat Party. She is currently the spokesperson for Kingdom Relations and a couple of other topics that are in her portfolio. She's also the chair of the Parliamentary Committee on Agriculture and Nature. So that is an important, both commissions are very important for us here in Bonaire. By the way, you're translating her party as a social democratic party, not a Labour Party? Labour Party. Well, yeah, well, you're right. Yeah, so the Labour Party, the party of Labour, as it's called in Dutch. Jan is the chair of the Committee for Kingdom Relations, and he represents D66 in Parliament, which is, shall I say, a left liberal? The Social Liberal Democratic Party. Yeah. And D66 is currently in the governing coalition. It's one of the topics that we'll get into a little bit later on, mostly for people that are from the States and from Canada, where you have a little bit sort of different parliamentary systems. We usually work with majority government, so you need We got various 15 different parties in Parliament in the 15 Netherlands. right 15. now? Yeah. So It's a little more than in the United States and Canada. yeah. So put 2 Dutch-speaking people together, you get 3 opinions, and that is reflected in Dutch Parliament. So that's basically how it. That's Exactly. basically how it works. So that was the short introduction. And the first question that I would like to ask, I'm going to just do it in English because I think everybody would understand it when I do that. Atje has been in Parliament ever since 2006. Yes, since I was a baby. Yeah, exactly. Yeah. But of course, 2010, this year, it's 10 years that the Dutch Parliament is our direct representation here on the island as well. We vote for you guys. You are our Parliament. But it's also the first time that Dutch Parliament, ever since 2010, has had a very direct relationship with the islands. Previously, it was always through ministries or through intermediate governments, autonomous governments here. You now have a very direct relationship with at least Bonaire, Ceiba, and Statia. And that also means, for instance, that you make our national laws. So I wanted to ask Atje first, because you may be able to reflect over that period of time on what type of changes you've seen there. Could you start with a simple question, maybe? But okay. First of all, bon tardi. Let's start with that. And so happy to see you all, and happy to answer some questions later on, but also afterwards talk one-to-one. The way we try to be involved in Bonaire and the best islands is to come here at least once in 2 years. The members of parliament that are really committed come here on a personal title also once a year. So that's the first thing that we do. We try to talk to Knops, the state secretary that is responsible for Bonaire at least every 2 months. Two times a year, a big debate, but we also talk to the other ministers or on poverty or social benefits. So we try to be, as a standing committee, very much involved in things concerning the island. But it takes a lot of time. It takes time to know people, to understand that Bonaire is not the same as Amsterdam City, that it has a wide and rich cultural history. So it takes a lot of effort and time for us to spend time here, to talk as much people as we can. And I think the expectations of 1010 were quite enormous. Have we met up to all that expectations? I must say no. And that should be talked to in a little bit more further on in this evening, I would say. Yeah. So. Yeah, maybe a follow-up question to Jan, because maybe also try to explain to the audience
that, especially the English-speaking audience, that you have a committee for kingdom affairs. And that in that committee, you also handle Curaçao, St. Martin, and Aruba. And handling also Curaçao, St. Martin, and Aruba will also entails that you are handling 3 bigger islands with more inhabitants, with more problems than Bonaire, Saba, and Statia. So how difficult is it for you to distinguish the interests of these 3 islands, Bonaire, Saba, and Statia, that are directly your responsibility towards also representing the interests of St. Martin, Aruba, and Curaçao? Yeah, you explained it very well, and I think that's also a tough question. Let me say, bon tardi, Bonacci, it's great to be here. It's always great to be on this island. It's my 3rd time on the island, but I love being here, and now actually it's because of my own choosing, because we're not on an official committee trip here. Yeah, let me say that indeed is the situation, that Bonaire and Saba and Statia are part of the Netherlands, and the other 3 countries are autonomous countries, Curaçao, Aruba, and St. Martin, and these 3 countries are part of the kingdom. So how do we distinguish? Well, there is a special emphasis our committee puts on everything that happens on Bonaire, Saba, and Statia. I think we have a little more contact with the island councils on the 3 islands. We have a debate on what's going on the 3 islands at least every half a year. Because we know that our involvement there is not just dealing with bilateral relations with other countries, which basically what the situation is with Curaçao, Aruba, and St. Martin, but because we are, well, it's our responsibility to take care of the national interests of the 3 islands. Because there's only one parliament for Bonaire, and that's the Tweede Kamer, the States General in The Hague, and then there's the Island Council. So the Island Council and us are the only representatives of the people on this island. So that's why we, I think, take a special interest in Bonaire and Saba and Statia. And practically this means, I think Atje mentioned that, at least every three years we go to Saba and Statia, and every other year we go to Bonaire. So this January there was a committee trip where we spent 3 days. We visited people's homes, people who are dependent on the government for income support, on our own welfare. We spoke to the police, we spoke to the public prosecutor's office. So we had meetings all over the place. Also talked to the national park, of course. And that's very important because, of course, this island cannot be compared to any individual village in the Netherlands. The issues here are entirely different. The biggest neighbor of the Netherlands is Germany. It's a big country. The biggest neighbor here is Venezuela. Also a very big country, even bigger than Germany, and with a lot more problems, I can say. So it's very important that we're here, that we talk to everyone, because if you don't know the people on this island, it's very hard to do your job as a parliamentarian representing the people of this island. Is er een groot verschil in, vanwege de afstand misschien, en misschien ook wel vanwege wat Atje net zei, ja, toch misschien culturele, historische, andere situatie die wij hebben ten opzichte van Nederland. Is het voor jullie als parlementariërs, nee, laat ik het andersom zeggen, voor burgers in het Europese deel van Nederland, in jullie beleving makkelijker om interactie te krijgen met de volksvertegenwoordiging dan voor ons? Of zien jullie daar niet zoveel verschil? So, how approachable is Parliament for citizens here as compared to citizens in European Netherlands? Nou, mag ik gewoon in het Nederlands doen? Dat vind ik misschien wel Ja, lekker. of course, ja. Go ahead. Nee, het is natuurlijk veel lastiger. Ten eerste al, weet je, ik bedoel, wanneer zien jullie mij? 1 keer per jaar. Ik doe dan echt mijn best. Ik bedoel, en dan, je komt van ver. En we zitten helemaal in Den Haag. Dus veel mensen volgen denk ik ook beperkt wat er in Den Haag speelt. Terwijl ik bijvoorbeeld in Nederland ga ik elke week ergens op werkbezoek. Dus dat vraagt echt wel iets. En de meeste mensen denken ook, nou dat zal wel daar in Den Haag. En voor veel mensen in Nederland zullen wel denken, nou het zal wel op Bonaire. Dus ik weet dat het een mooi land, of het is een mooi eiland. En het heeft een prachtige zee en mooie kust en dat is het wel. Dus ja, dat is ongelooflijk ingewikkeld. Ja. En er is ook veel argwaan, als ik het zo mag zeggen. Omdat natuurlijk, wat ik al zei, 10-10... bracht grote beloftes, maar veel van die beloftes zijn gewoon ook nog niet waargemaakt. Dat ligt niet alleen maar ons deel van ons koninkrijk, dat ligt ook voor een deel hier. Maar als ik alleen al kijk naar armoedebeleid en onderstand, zoals jullie dat hier noemen,
het sociaal minimum, dat nog steeds niet goed geregeld is. Ja, dan snap ik wel dat je niet meteen heel blij wordt daarvan. Jij mag vertellen. Yeah, so quickly, yes, obviously it's easier for us as parliamentarians in the European Netherlands to sort of do our outreach and stay in touch with what is happening in the communities over there. We do our best to come here as much as we can, but obviously that contact is a lot less intensive. And so we should also we always look at ways to sort of try and improve that. And I think that, well, if I want to summarize that in just very briefly, because it became very topic-oriented, Atje says, well, you know, one of the issues that I'm really worried about here is social security. It's poverty. It's the living standards here that are in many respects still different from the ones in European Netherlands, and that's one of the topics that after 2010 I would still like to sort of try and address and keep on improving. En als ik één ding mag toevoegen, en dan geef ik graag jou het woord, Jan. Kijk, en wat voor ons ook ingewikkeld is, ik weet in Den Haag, ik heb bij een ministerie gewerkt, dus ik weet hoe het daar werkt. Ik weet precies hoe het parlement werkt. Wat voor ons af en toe nog wel ingewikkeld is, we maken afspraken over wegen, we maken afspraken over weet ik veel wat allemaal. En hier is het af en toe, oké, is het nou een staatssecretaris die niet wil? Ligt het aan de Nederlandse functionarissen die we hebben hier zitten? Ligt het aan de openbaar lichaam? Waar loopt het mis in de machinerie? En dat maakt wel, voor ons is dat gewoon minder inzichtelijk. We doen heel erg ons best om het wel te begrijpen. Daarom praten we ook met zoveel mogelijk mensen. Ik ben nu hier privé, maar echt al wel heel veel mensen weer gesproken om het gewoon goed te begrijpen. Maar dat is af en toe voor ons wel eens frustrerend. Want we hebben maar één aanspreekpunt uiteindelijk. En dat is de staatssecretaris. Dus als hij zegt A of B of hij doet het niet, ja, dan is het wel heel moeilijk om te bepalen welke knoppen moet je nou precies aan draaien. Dus ik zit hier niet chagrijnig, want we doen het wel. Maar dat maakt het wel wat lastiger, zullen we zeggen. First, Jan, and then I'll try and summarize a little bit. Yeah, when I became chairman of the committee almost 2 years ago, we decided to take a look at how other countries are actually dealing with comparable situations. For example, Denmark. You might remember when Donald Trump said that he wanted to buy Greenland. Yeah. Greenland is like the Danish Bonaire. The weather is a little different. I grant you that, and it's a bigger landmass. But basically, about the same amount of people who have their own language, their own culture, their own strong identity, but are also very much part of Denmark. But a big difference is that Greenland sends 2 members to the Danish parliament in Copenhagen. So they get to elect 2 members of the Danish parliament every 4 years. There's never been a member of parliament from Bonaire. So I think that also puts a special responsibility on us to work hard and make sure that we go here often and that we can really represent the people here. Yeah, Because we don't want Donald Trump to buy Bonaire. That's a very... or Maduro. I Yeah, like that clear. yeah. No, so Atje quickly summarized and said, well, there's another complicating factor there, and that because of the constitutional situation, and because there's different mechanisms at work to make things happen, it is oftentimes not easy for us to gauge in The Hague where things get stuck, whether that is our own departmental service in The Hague, or maybe it's the Dutch civil servants that are here, maybe it's local government. It's oftentimes very difficult for us to gauge where things get stuck when we want to see things implemented. And constitutionally, I mean, between Parliament and the Dutch government, they only have really one state secretary, one vice minister to deal with. So that's the channel that they need to follow through, and it makes it very difficult for them sometimes to really understand where the issue lies. Arjen, with your permission, I'd like to dig a little bit further into the way they try to represent the interest. I get the feeling to represent the interests of the people of Bonaire, Seba, and Statia. And with that, I would like to ask Jan, and tell the people the answer straight away as it is. How do you interact with island parliament members? So with the members of the Island Council. Yes. And on what? Yeah, well, actually, the members of the Island Council, they come to The Hague just once every year. And then we have a meeting. There are also many informal meetings, usually over pizza. But then you are in the committee, not... Well, what we always do is we host the Island Council in an official meeting in Parliament. So that's where the members of the Committee for Kingdom Relations, so my committee, and the members of the Island Council, they meet in a formal session, and everyone's there.
But then, because of course they're in The Hague, we usually meet with the leaders of the caucus or individual members with whom you might have a direct link. I've got several members of the Island Council in my phone, so they sometimes text me. I think they text the members of the committee even more often, of course, because they can also make sure that they sometimes submit queries for the state secretary that they feel is important. And of course, very important to have those links. I have them also with some other members of city councils in the Netherlands, but I think not as much as with the island councils of Seba and Bonaire. And Statia doesn't have an island council at the moment, of course. Okay, so an island council can call you directly. Yes. And if they are worried about us still not having the social minima passed in Bonaire, they can call you directly and ask. Yes. And of course, the Netherlands is in a different time zone, but if I'm not in bed, I will pick up the phone. All right. I'll come back on the question later on. I didn't make that completely clear. Both Atje and Jan are here on holiday. They're here only under duress and extreme blackmail. That's. So they made their time available for us, and they're trying to enjoy the island. So I'm trying to give them. Are they still immune for anything that they say? Just be sure. I also went to Curaçao. So Yeah. I also went to Curaçao to have some meetings with members of parliament there, because of course it's also important. Yeah. I know there are strong links between Bonaire and Curaçao, just to be sure. No, absolutely, and I know for you, political meetings are a hobby for you. I mean, you were Exactly. Yeah. So one of the things that I maybe sort of to go towards the content, om eens even over wat inhoudelijke onderwerpen te spreken. Als er zo nog vragen zijn overigens over hoe werkt dat mechanisme nou precies tussen Den Haag, politiek en ambtelijk, en hier politiek en ambtelijk, dan komen we daar straks nog wel weer even in de Q&A aan toe. So we can get back to the methodology of how it works later on. But I wanted to address something else right now. We zijn 10 jaar na 10-10-10 nu. Wat zijn nou, voor jullie allebei, vraag voor jullie allebei, wat zijn nou 3 onderwerpen waarop je ziet, daar is de verbetering gewoon echt aanzienlijk. Als we daar nou gewoon kijken over de afgelopen jaren, dat zijn nou 3 onderwerpen waarvan ik zou zeggen, of 2 of 4... Daar is die samenwerking, zoals die opnieuw is vormgegeven sinds 2010, gewoon echt goed geweest. Dat is een verbetering. En ja, uiteraard sociale zekerheid, armoede, er zijn ook dingen waar het nog niet helemaal goed gaat. Maar wat zijn nou onderwerpen waar het echt goed gaat? So 3 topics that after 2010, in their opinion, have seen an improvement with the new constitutional setup between Bonaire and The Hague. Even bij, ja. Okay. Well, I think healthcare is a good example. We went to Fundación Mariadal in January. I must say it looks stunning, and we can see there's strong cooperation between hospitals in the Netherlands now and Bonaire. So I think the quality of healthcare is definitely a lot better. Kinderdagverblijf, kinderopvang, so it's not daycare, exactly daycare. I was on Curaçao and I visited the Fundación Manguza. On Curaçao, most daycare for children is offered by volunteers. There's no funding for professional daycare services. Well, actually, for many children, it's really important to be able to play with other kids and start your development as a kid at a very young age, of course. And that's available now here on the island, also on Seba and Statia. And I think that's also thanks to the developments of the past 10 years. So that's just 2 examples. You asked for 3, right? Yep. Or 2 I will help you. Zal ik je helpen? And Archie will help me out. Nou ja, ik weet niet of ik het helemaal met exacte cijfers kan onderbouwen, maar wat ik wel zie is... Oh, sorry. Of ik het helemaal met exacte cijfers kan onderbouwen, maar wat ik wel zie is dat de potentie van Bonaire echt veelbelovend is. Dus heel voorzichtig zou je kunnen zeggen dat dat laat zien dat onderdeel blijven van ons koninkrijk daarbij helpt. Ik zeg het voorzichtig, want ik weet ook dat alles broos is en een crisis zoals corona niet helpt. Maar ik zie ook dat het met de andere landen die onafhankelijk zijn, dat het niet per se beter gaat. Ik zie ook dat er heel veel Curaçaoënaren nu in hele grote aantallen hier solliciteren, omdat het toch allemaal net wat stabieler, wat rustiger is.
valt het helemaal te wijten aan de samenwerking binnen het Koninkrijk. Kunnen we niet helemaal, durf ik niet zo heel hard te zeggen, maar ik hoop wel dat dat een van de voorbeelden is die laat zien dat samen altijd loont. Hoewel ik ongeduldig blijf op een aantal andere onderwerpen waar ik zowel kijk naar deze kant als naar onze andere kant. Maar dat zijn wel even 3 dingen die ik zou willen noemen. Ik voel hier wel een stukje hoop en gelijktijdig zie ik wel dat er veel gewone Bonaireanen natuurlijk nog wel vooruitgang willen zien en dat ook verdienen. Ja. Want als je 1 punt wat jij wenst, dat ook een improvement kent de volgende jaren, welk punt zou je Nou noemen? ja, ik ben natuurlijk sociaaldemocraat, dus ik vind kinderen en armoedebestrijding vind ik gewoon cruciaal. Dus het feit dat we gewoon de onderstand nog niet fatsoenlijk geregeld hebben, ook dat ik zie hoeveel afwijzingen, zelfs in coronatijd, terwijl mensen het ongelooflijk moeilijk hebben, gewoon af zijn gewezen. Mensen gewoon aan hun lot worden overgelaten. Ja, dat maakt mij wel heel erg razend. En 2, dat er gewoon heel veel dingen niet automatisch gelijk getrokken zijn. Ik bedoel, ik snap wel dat Bonaire een andere eenheid is. Maar als je zegt het is een gemeente, behandel ze dan ook als een gemeente en regel dingen dan ook zo. Dus er zit heel veel ongeduld. En daar zijn we het politiek ook allemaal over eens. En dat laatste punt, daar heb ik bijvoorbeeld werk ik ook heel erg nauw samen met André Bosman van de VVD. Als het gaat over de lasten van mensen op het eiland, of het nou gaat over internet of elektriciteitsrekening of een aantal andere zaken, dat we daar gewoon samen gewoon in op zouden moeten trekken. Ja. Dat speelt ook heel erg op Saba en Stacia. Ja, dat vind ik gewoon idioot. Mag ik dat woord hier roepen? Dat vind ik gewoon heel raar. And if I may add, the quality of the roads, because we always like to joke about when you drive to Belgium that you need to have good car insurance. We also need good car insurance here, and actually that's something that we said we're going to fix several times over the past 10 years. And it needs fixing. Well, that's an eternal point of contention. You're right. I'm not going to summarize everything. I'm going to summarize it, but I'm not going to translate everything. One issue that I think is important for further discussion that you mentioned was obviously poverty and social inequality that needs to be addressed urgently. But there was another issue that I wanted to sort of zoom in on a little bit more, where Atje said, well, and sometimes in Parliament we wonder why certain laws, why certain types of legislation, certain arrangements are different here, and oftentimes a little bit more or a little bit less sort of full and ample than they are in the Netherlands. And that touches, I think, upon an interesting point, because in the run-up to 2010, and I know Bernie was at that time an active politician, I mean, in the run-up to 2010, I think that on both sides of the ocean, there was a conviction that you should not copy-paste legislation in the Netherlands and here, that we wanted to be a little bit different here, and that the Netherlands also wanted to be a little bit different in certain respects, right? I disagree, but right. to make the discussion, to keep the discussion easy, I will say yes. because no, but exactly, because when we had that, you remember the kickoff in English. I also told you there is but you're a lawyer, you know it better than me. There is a difference between the basic laws and the basic rights of people, and just laws that handles things that can be handled in Groningen and Enschede and things like that. And there are still nationally, how you call it, imposed by the parliament. But those laws, I mean, you don't impose them in Bonaire and etc. But when you pass a law that will touch basic rights of people, there is no reason for you, and actually it is against the Constitution, to have it differently passed for Holland and for the burgers, civilians of Bonaire. For instance, when it comes to social security. I mean, Exactly. Zijn er andere onderwerpen waar jullie daar ook misschien wat ik weet, jij als voorzitter van de commissie kun je wat minder inhoudelijk natuurlijk erin, maar zijn er onderwerpen waar je ongemak over voelt naast armoede en sociale zekerheid? Misschien wel, als je het over armoede en sociale zekerheid hebt. Natuurlijk zeg je, er zijn dingen waarbij Bonaireanen nog niet dezelfde rechten hebben als Nederlanders. En hoe valt dat nou te verantwoorden? Aan de andere kant, de kosten voor het leven zijn hier veel hoger. Dat is waarom die discussie over een sociaal minimum ook ingewikkeld is. Ja. Omdat niet alleen de boodschappen zijn hier duurder, maar ook internetaansluiting is hier een heel stuk duurder. De energietarieven liggen een heel stuk hoger.
Dus als je hier dezelfde uitkering zou geven als in Nederland en dat als het sociaal minimum duidt, dan hebben mensen daar niet genoeg aan. Zoals de situatie nu is. Terwijl in Nederland in alle supermarkten de prijzen wel ongeveer hetzelfde zijn. Of je nou in Groningen of in Limburg bent. I see a question. We zien wel. Ja, ik zie heel Alright. veel reactie in de zaal. Laat maar Ja. meteen. Ja, laat Wacht maar even, ik meteen zie doen. heel veel We gaan het reactie gewoon in een de beetje door zaal. elkaar heen laten Ik lopen. is ook herkende hem bij mezelf ook. Mag ik dat zeggen? Ik herkende bij mijzelf ook een reactie. There we go. Ja, we gaan los, we gaan los. Dan is het helemaal vreemd dat hier het minimumloon lager is en Ja. het minimuminkomen. Nou ja, So then absoluut. it's Geeft strange eigenlijk- that the ja. minimum wage is lower here than in the Netherlands. We're talking about Dan poverty. zou de discussie helemaal overbodig zijn. Dan zou het tenminste gelijk moeten zijn. Ja, Ja, maar daar wat- hebben we nog geen... Tweede Oh. opmerking die ik wil maken. Dat is een terechte Nee. opmerking. U heeft niet een van de prioriteiten genoemd, de ontwikkeling in het onderwijs. Ik dacht dat dat toch wel heel erg vooruit gegaan So is. Absoluut. the progress in education. I think that is, but it's an important point. The minimum wage. Yes. It's a contentious point on the island, and we know it's also a contentious point in Parliament. Ja. We don't have the minimum wage to the standard that the Netherlands has. Just Not for for me, the by the way. Not for me, by the way. Let me put that forward and very well. For me, important is to have measurements taken for the purchasing power of the people up there, not minimum wage. Fair enough. No, fair I enough. mean, you can Yeah. give people $10,000 a month as a minimum wage, but if all prices goes up, still they Ja. don't have purchasing power. Nee, maar even Right. op Dank het... Oh, sorry. Ook eens. Maar het sociaal minimum is nog steeds niet geregeld en ligt te laag voor wat mensen kwijtstaan aan alleen al huisvesting bijvoorbeeld. Dus wat we vorig jaar hebben we dus echt gewoon, zijn we gewoon met mensen op bezoek geweest die op onderstand leven. Die konden ons gewoon laten zien, die hebben ons letterlijk meegenomen in hun huishoudboekje. En dan laat het ook zien dat het niet deugt. Is daar politiek, zijn we het al helemaal over eens. Er worden wel stappen gezet, maar we hebben er gewoon nog geen politieke meerderheid op. Dus dat is gewoon het eerlijke verhaal. Ik wil het, andere partijen niet. Waar we het wel allemaal over eens zijn dat die lasten omlaag moeten. Want daar hebben we, is ook waar. Want als de energierekening alleen maar omhoog gaat, of dat je elke keer in de supermarkt helemaal de blabber schiet omdat de prijzen zo hoog zijn. Ja, dan weet je, dan kun je blijven verhogen totdat je een ons weegt. Dus dat is waar. En daar proberen we heel erg op te drukken. Maar dat merken we ook. Dat bij economische zaken hebben ze eigenlijk helemaal geen flauw... Nou, ik doe dat tekort. Maar voelen ze minder urgentie om daar wat aan te doen, merk ik, dan wij als commissie voelen. En onderwijs is een terecht punt, hoewel we daar ook nog wel wat zorgpunten over hebben. Maar dat is misschien straks nog wat voor bij de naborrel. Quick summary in English. What is important is not maybe the minimum wage. What is important is purchasing power, and that there's a couple of costs that we have here, cost of living, that could be pushed down. To raise the minimum wage, there's no political majority in Dutch Parliament at this point in time, but there is a majority for trying to lower the cost of internet, utilities, and those things to a level where people can make ends meet a little bit better than they can right now. Ja. Jij wil er nog wat toevoegen? Well, I mean, the cost of living, I think, indeed is the issue, of course. I mean, that's what's on everyone's mind. And I think there's broad agreement in the committee that that's something that needs fixing. But it's also something where you see that we have 10 different ministries in the Netherlands, 10 different departments. But almost all of them have some kind of stake in what's happening here on the island, because, of course, they're all directly responsible. So I'm the spokesperson for aviation policy. At one point, I had a question about the airport here, Flamingo Airport. And then the minister said, well, Mr. Paternotte is asking a question about the airport on Bonaire, but for that I need to consult with another country. Because actually she wasn't aware at that point of the fact that the airport here is in her portfolio. It's her direct responsibility. Right. Of course, because of the fact that I raised this question and because some of her ambtenaren, her public servants helped her out a bit, that changed, and I think that was a good development as she went here, and now she knows everything about the airport. But it also shows that it can be very difficult. And I think Atje just rightly mentioned the fact that the Ministry for Economic Affairs, they need to fix or need to work on lowering the cost of telecom services, of internet connections here, of energy. En dat vraagt dus ook aanvullend dat je moet een beetje van het marktdenken afstappen. Want de schaal is hier natuurlijk veel kleiner. Dus dat betekent dat je iets moet doen
wat economische zaken niet per se prettig vindt. Dan moet je het namelijk het principe van waar concurrentie niet is, moet je wat anders verzinnen om te kijken hoe je de kosten omlaag kunt brengen. Dus dat vraagt echt actieve bemoeienis. So, exactly, because in the Netherlands we like to say let the marketplace do its job, and it works pretty well because we have very low tariffs for telephone services, telecom services, for internet connections, for energy as well. But of course, it doesn't work here on an island like this, and that's a mindset that you need to change, and it doesn't happen overnight. It's what we've found, actually, to the frustration of many members of parliament. But is there a way forward to have the executional power better towards these topics? Because if you have public servants that are not capable of understanding the situation of this island or whatever island that you have in the Caribbean, then we have a huge problem. Because actually, it's not a question of working of a market. Because you don't have a market here. You don't have the volume. So the only thing that you can do is have Bonaire participate in the totality of the Netherlands economy for you to be able to lower some of the costs or participate in whatever other large economy that you have in the region. But you need to have that executional power because till now, 10 years, one of my experience is that you send some people to the island, really the effectiveness of them has been till now almost zero. Moet je eerst nog dingen... ik bedoel, even als onderstand, ik zou zeggen, laat het openbaar lichaam dat doen. Maar gelijktijdig marktconstructen doorbreken. Ik denk niet dat je dat dat kun je als Bonaire niet alleen doen. Dus dat moet je doen met Nederland. Ja. En Nederland misschien zelfs met wat andere landen hier in de regio... om te kijken hoe je dat doorbreekt. En er zijn heus wel aanbiedingen gedaan. Alleen dat vraagt wel lef en dat vraagt om doorzetten. En dat vraagt ook gewoon om de wil om het te doen. Ja, maar er zijn ook letterlijke zaken om theoretische discussies ietsje meer concreter te maken. Nederland is een van de grootste voedselproducerende landen ter wereld. The second one. En de meeste artikelen die wij krijgen zijn of direct of indirect vanuit Nederland. Toch koop je een tomaat in Nederland voor niks. En hier op Bonaire kost het bijna $2 per tomaat. En de vraag is, hoe doorbreek je zo'n marktwerking die niet aan het werken is? Nou, ik zou zeggen, vooral om ze zelf hier tomaten te gaan kweken... in plaats dat je alles gaat importeren. Maar ook landbouw, nou ja, ik zou zeggen... ook landbouw is gewoon een onderwerp waarvan ik nog steeds niet begrijp waarom dat niet op een handige en een betere schaal gewoon ook op de landen wordt geregeld. Je kunt als best kun je ook samenwerken. Er kan echt veel meer dan er nu gebeurt. Ik snap wel dat niet alles hier kan, maar gelet op de nieuwste technieken. Je kan verticaal bouwen, je kan ziltegewassen doen, je kan er echt veel meer aan doen dan er nu gebeurt. Er worden overal plannen voortdurend gemaakt en er zijn wel kleine projecten, maar niet op een schaal waarvan je mensen nu echt een beetje goed kan voeden. Dus dat ligt echt een gezamenlijke verantwoordelijkheid ook om gewoon hierop door te pakken. Ja. En die verantwoordelijkheid ligt voor een deel gewoon ook echt op de eilanden. En dat is niet alleen maar een kwestie van Nederland niet goed georganiseerd. So, food production and having more agricultural investments here on the island. Ja, ik word geattendeerd op. Dank u wel. Een van de problemen, denk ik, een van de bottlenecks misschien bij de uitvoering van allerlei plannen. Bijvoorbeeld op landbouw, maar ook op het gebied van natuur en andere dingen, de wegen. Is dat in Nederland de ministeries hebben al hun uitvoerende kracht afgestoten. Al over 20, 30 jaar lang, denk ik. Ze worden nu geconfronteerd met het feit dat ze op de eilanden een uitvoerende functie hebben. Er is geen provincie die dat waarneemt. En dat betekent dat de ambtenaren in Den Haag opeens dingen moeten gaan uitvoeren. En dat kunnen ze helemaal niet, dat hebben ze niet geleerd. De mensen die dat wel konden, die zijn allemaal weg bij de ministeries. En die laag, die provincielaag, die ontbreekt. En ik denk dat dat een belangrijke bottleneck is voor de uitvoering van een heleboel mooie plannen die er wel zijn, maar die nooit gerealiseerd worden. Is dat, denk je zo? Quick summary. So national government in the Netherlands does not have a lot of implementative duties anymore. We have the province level and the city levels that do that mostly. Here, we don't have a province, so national level is not able to implement a lot of the things that you would want to see implemented, while at the same time we have a very small local government. So basically the question is, isn't there just a gap there in terms of implementing good intentions? True, ja, waar.
Dat zien we in wetgeving uitvoeren. We zagen het bij de coronacrisis, dat er eigenlijk niet voldoende mensen beschikbaar zijn die dat eigenlijk goed kunnen doen. En dat geldt voor landbouw ook. Maar het gaat natuurlijk ook om wil. Want wij zeggen altijd, joh, wil je mensen, dan gaan we dat toch regelen. Dus ook voor mij blijft dat altijd weer van, ja, we willen het. We zeggen dat het moet. Geld is eigenlijk niet het issue. Dus dan is dan toch het vraagstuk van, ja, hoe kan het nou dat we dat niet met elkaar geregeld krijgen? En ik hoor die analyse ook vaak inderdaad, van je mist eigenlijk het provinciale kennisniveau hier. Op een gegeven moment heeft Noord-Holland gezegd, nou wij willen eigenlijk Bonaire en Saba en Statia er wel bij hebben. Maar ja, dat zouden we toch een beetje gek vinden, hè? Noord-Holland daar heel ver verderop. En ergens snap je ook wel waarom ze het leuk zouden vinden om deze uitbreidingen te hebben. De oplossing lijkt me dan dat je mensen zorgt die hier bij de RCN en bij het openbaar lichaam komen, die wel die ervaring, die kennis, die competentie hebben. Dat we dat voor elkaar krijgen. En inderdaad ook Bonaireanen daar vertrouwd mee maken. Oké, ik heb nog een vraag. Mag dat? Althans, ik heb geen vraag. Ik geef de camera. Ja, we zijn gewoon lekker aan het freewheelen. Ik heb een vraag, want ik hoor vaak over ontwikkelingsplannen, bijvoorbeeld landbouw, het ontwikkelen van onze wegens en dat soort dingen. Naar mijn gevoel duurt het een beetje te lang. Maar wat verwacht Den Haag eigenlijk qua huiswerk vanuit Bonaire? Dus wat verwacht Nederland, zeg maar, zegt van, oké, moet Bonaire een plan schrijven om zo geld te vragen of hoe werkt dat? Of wat is die samenwerking precies? So basically, are we delivering to The Hague in terms of formulating our wishes and desires? Do we do that in a way that The Hague, the towers in The Hague, understand and are able to translate to their idiom? Ja, het verschilt heel erg per onderwerp en per competentie. Want sommige dingen vallen volledig onder Den Haag. Andere dingen zijn volledig de verantwoordelijkheid hier van het openbaar lichaam. Wij noemen het vaak de gemeente, omdat het daar natuurlijk het meest op lijkt. En er zijn dingen die je inderdaad samen moet doen. Ik denk dat bijvoorbeeld met de wegen, dat het waarschijnlijk voor het openbaar lichaam te complex is om het hele wegensysteem hier weer op niveau te krijgen. Maar primair is dat wel een verantwoordelijkheid van het openbaar lichaam. Dus dan is het ook een taak hier om de plannen voor te leggen en te zorgen dat het ministerie van Infrastructuur daarbij gaat helpen. Aan de andere kant horen we ook best vaak dat het best wel lastig is om dat er weer voor elkaar te krijgen. Omdat dat inderdaad betekent dat je hulp nodig hebt vanuit ambtenaren die de situatie hier ook niet helemaal kennen. En er vaak bepaalde specialiteiten nodig zijn om wegen goed aan te leggen op terrein wat we in Nederland natuurlijk ook niet zo goed kennen. Dat is maar één voorbeeld. Maar het is vaak dus een mix inderdaad. Adje? Nou ja, misschien vind je het goed dat ik je antwoord doe aan de hand van een voorbeeld van Statia. Dat vond ik. Statia hebben met veel geweld hebben het bestuur overgenomen, dus geen eilandsraad meer. Nou, daar valt er echt wel wat voor te zeggen, want het functioneerde niet helemaal naar behoren. Gelijktijdig werden er ook allerlei wegen beloofd. En ik geloof dat ze nu na jaren eindelijk een heel klein stukje af hebben. Terwijl het allemaal niet zo heel erg ingewikkeld is. Dus het is denk ik, dus ja, je hebt mensen nodig die dat doen. Maar vervolgens kijken we ook niet, oké, wie hebben we op het eiland, wie zouden het kunnen? Laten we gewoon kijken wat is daar nodig in de aanbestedingsgebeuren. En laten we het gewoon gaan doen. En ook gaan kijken wat voor materiaal heb je dan nodig. Statia, hetzelfde voorbeeld. Daar hebben ze nou een prachtige landingsbaan neergelegd van asfalt. Nou, we weten allemaal van asfalt dat het ongelooflijk onderhoudsgevoelig is. Dan kun je beter met betonblokken werken. Ja, dat stuit het iets wat meer. Maar het is wel iets wat tientallen jaren vooruit kan. En wat ze zelf kunnen onderhouden. Dus dat is dus de dubbelslag. Dus aan de ene kant heb je dus denk ik hier mensen nodig hebben die lef hebben en visie zeggen, joh, dit werkt voor ons en zo gaan we het doen. En met deze bedrijven of samenwerking kunnen we het regelen. En het vraagt van Nederland niet allemaal vanuit de Europees-Nederlandse bril. Van wij doen het in Nederland zo en zo moet het dan gebeuren. Dus het is denk ik een beetje en. En daarom gebruik ik even Statia als voorbeeld. Omdat we er ons allebei al echt kapot aan geïrriteerd hebben. Juist omdat er met veel geweld de eilandsraad is overgenomen. Ja, de onderstand is misschien een voorbeeld natuurlijk. Dat is daar huiswerk voor het openbaar lichaam? Nou, je zou kunnen zeggen van wel, maar het is nu niet de taak van het openbaar lichaam. Terwijl ze dat heel graag wel zouden willen. En terwijl alle Nederlandse gemeenten wel de bijstand volledig uitvoeren. Dus dat is zoiets waarbij het openbaar lichaam ook gewoon minder mogelijkheden heeft dan een Nederlandse gemeente. Maar, en dat overigens wil de Tweede Kamercommissie dat graag gaan veranderen. Maar voor jullie beiden, is het niet een kwestie ook van doorontwikkeling van de structuur die wij in 10-10 met elkaar hebben geaccordeerd?
We hebben het toen gedaan uit beste inzichten, maar we hebben nu ervaring ermee. Zou het niet een zaak zijn van doorontwikkeling van die structuur? Want het is vrijwel onmogelijk. Kijk, we hebben het uit verschillende hoeken nu gehoord. Van de hoek van het publiek ook. Van ja, kijk, er is geen uitvoeringscapaciteit bij de Rijksoverheid. Het is ook te begrijpen. Maar het is ook uitvoeringscapaciteit op de eilanden, et cetera. Is het niet een zaak van doorontwikkeling van die structuur, waardoor wij dus de juiste instituties in plaats kunnen zetten voor de uitvoering? Ja, En een iets langer antwoord. Kijk, ik ben heel blij dat we samen in één koninkrijk zitten. Voor mij is er is alleen maar één weg en dat is vooruit. Hè? Ja. Dus zeker. Maar dat betekent zowel voor Nederlandse zijde kritisch kijken van wat doe je nu eigenlijk, wat leef je nu eigenlijk en maak je je beloftes ook waar. En niet alles via die bureaucratische molens waar wij ook echt helemaal stapel gek van worden. Het vraagt om politici die dapper durven te zijn. Het vraagt om oppositieleden die ook samen daarin willen samenwerken. Het vraagt om een krachtige gezaghebber. En het vraagt dus om samenwerken ook met ondernemers, maatschappelijk middenveld en dat ook versterken. De weg is vooruit. Maar er mag wel, de lat mag nog wel wat hoger. Aan deze kant aan onze kant. Right. So quick summary here in English. Question was, do we need to sort of fundamentally change the structures that we have? That was basically the underlying question there, where Bernie said, well, no, shouldn't we just try and keep on developing the type of constitutional structure that we have right now? Or should we do something completely different? And I think that both on our side here on the island, but also in Parliament, I think that there's broad agreement that no, this is the constitutional setup that we have, and this is what we think should be trying to perfect. But that is not something that we should be fundamentally changing. So to sort of add on to that, I'm still trying to sort of figure out what are topics where, and I think I can sort of ask the same thing. Sometimes we see on both sides of the ocean, we see things not happening that we all feel should be happening, right? I mean, there's a couple of obvious issues that should be resolved. So we talked about poverty, but another issue is climate change. Another issue is our nature management. There's so many challenges here where we know that on the European side there is a lot of sort of effort being put into making sure that we're ready for the future in that respect, and that when that gets translated to Bonaire, somewhere it gets lost in translation, somewhere it gets stuck. And if it's not a question of money, like you said, and if it's not a question of constitutional arrangements, if it's not a question of goodwill, then what is it? I mean, if we sort of start free floating and free thinking, what could be possible answers that you see from your own experience in Dutch Parliament? Nou ja, Jan, vul me graag aan, maar ik denk een paar dingen. Het kost gewoon tijd om te snappen hoe het werkt op de Besseilanden, op Bonaire, om mensen te leren kennen. Ik bedoel, met alle respect, niemand hier in de zaal gaat iets van mij aannemen als je elkaar nog nooit hebt gesproken. Als je hier nog nooit bent geweest. Dus ik denk dat veel mensen vanuit onze kant natuurlijk invliegen, misschien hier 2 jaar zijn en dan weer weggaan. Dus je snapt eindelijk hoe het werkt en je bent weer weg. Dus het vraagt volgens mij om commitment. Dus dat is 1. 2, niet alles langs de bureaucratische lat te leggen zoals we dat in Den Haag kennen. Dat is daar al heel erg irritant. Maar als je dat ook nog eens een keer hier teruglegt, dan weet je dat je ongelooflijk lang bezig bent. En 3, ik denk gewoon hier bestuurskracht, politieke lef, maar ook investeren in een samenwerking tussen mensen uit Nederland, maar ook Bonaireanen die je gewoon opleidt. Zorgen dat je die kennis verhoogt, dat je investeert in het onderwijs. Wetgevingsjuristen die zijn in Nederland een schaars goed, maar hier helemaal schaars. Oké, wat is er dan voor nodig om te zorgen dat we dat wel met elkaar gaan realiseren? Nou, ik ben niet compleet, maar... No, but I think a key word that you're using there, so you're giving a couple of solutions that sort of might contribute to more effective cooperation on some of these issues that we know are problematic.
but I think a key word that you used was creativity, right? It's trying to commitment and creativity. Creativity it's trying to do something in a different way here than maybe what we're used to here within our own island community, but also what The Hague would do differently over there, and sort of let go of certain concepts as we're always used to implementing them. I think a very basic thing that we needed to fix was the fact that you've got many public servants in The Hague who have things to say about the islands but don't know the islands. Yeah. And I think that's something that State Secretary Knops recognized, and that's why he told his colleagues to go here themselves. Right. So we've seen more members of the government, ministers, state secretaries visit Bonaire, Seba and Statia over the past couple of years, and I think that was very good. Yeah. Same goes for several public servants. And that was necessary because let's just recognize the fact that 10 years ago, this island was part of another country, was part of the Netherlands Antilles, which is another country. Yeah. So all the responsibilities that the ministries now have, we haven't had before. And that's why many people needed to learn about the problems here, the issues here, and many things are going too slow, but it's also something that I think is getting better over time. Yeah. And it's getting better at a slightly faster pace over the past couple of years because those public servants are more invested in what's going on here. Right. Jan, before we continue, to make it more difficult for you, we all know that Holland is also about a lot of formality. To mention a very concrete case, when we also were confronted with COVID-19, nobody in Holland thought about having the islands in a way organized that they could participate in the same way Holland was trying to cope with the COVID-19 crisis. So the result was that the largest island, Bonaire, had a public health that was not enoughly capacitated to deal with COVID-19. But then, when Bonaire asked for help in Holland, they went like, yeah, but first you have to be member of one of the regions that we have. And if you are not member of the region, then you cannot get a proper help from that region. Ultimately, to make the story short, I thought that we got ourselves member of Regio Haaglanden, and that's why the lady Chris is now in Bonaire and helping public health. But Ja, maar precies. Maar als ik een schokkend voorbeeld mag geven. Ik bedoel, er wordt best veel, er wordt getest op het eiland op het moment dat de verdenking is van. Ja. Maar zo'n test kost $900, omdat ze dat via Curaçao moeten doen. $900. Terwijl, Jan, jij rekende mij voor dat het waarschijnlijk voor 30, nou ja, 40, laat het $45 zijn dat je het kan doen. Yep. Dat is toch idioot? En dan zijn we inmiddels 3 maanden verder. Dan had natuurlijk meteen iemand aan de voorkant moeten bedenken. Dit moeten we anders regelen. It took a while, but now we did get into COVID, and the point that Aitje is making is, well, one of the issues that we have, and because of the constructions that we have, is we needed to sort of find a creative way to get sort of connected to the COVID crisis management from the Netherlands. And one of the effects is that doing a test here, a COVID test here, in all costs $900 in all costs. While when you do that same test in the Netherlands, it's $45. So. And that's a very important point, of course, because it's so extremely important to make sure that this island doesn't become a hotspot of the coronavirus. Because an island is much more vulnerable, and you can protect an island in a better way. But of course, you're dependent on having at least a little bit of tourism flowing in from the Netherlands. And that's why you have to be able to require people to be tested before they come here. And at this point, Bonaire cannot do that. They cannot demand people to be tested before they come here. So yeah, that's also an issue. I wouldn't expect any municipality in the Netherlands to ask someone to be tested before you enter that municipality. But of course, for the islands, we need to make sure that they can protect themselves against a situation like this. Given the time, it's almost 7 o'clock. Before we break for a little refreshment, I wanted to sort of urge. One second. We have one question. 1 second. 1 second. I realize we're trying to do this in English and Dutch, and I realize that there's not a complete balance there, but I'm going to throw that ball back to some other people. This is your chance to ask of your parliamentarians a couple of questions in English. So step up and come up with your questions, and then we can do that. Actually, also in Papiamento if they want. Or in Papiamento. See. So before we break, I'm going to give preference to 1 or 2 questions in English. If not, we have a last one in Dutch. So Anybody? other English next to me. All right, Aubrey, go ahead. Good evening.
what I noticed was an underlying gap between ideas, solution, and how to make it into policies. Approaching the situation that a government is basically an administrator and not an realization, not a construction company, not an execution company. I'm missing basically a possibility. I mean, I have different ideas as an entrepreneur, but I don't know where to go to offer the ability to implement something that you have put on policy, but there is nobody that can implement it. Our people has experience both on Bonaire, in Africa, Middle East, and also in the Holland. So we don't need civil servants to explain us how to translate the policy into real action. Right. The question is, how should we approach and whom should we approach with what type of context to get engaged? Right. So basically what you're saying is when we have these sort of for instance, the bestuursakkoord, the governmental agreement, there's a couple of projects and programs under that. So how do Bonairean entrepreneurs get involved in that? What is the right route? I would say your own politicians here on the island. So that's the first step. And secondly, you can contact us. So that's a short question on a much deeper level, but that's basically it. Yeah, and I would say the public body, the local authority, of course, here, and the RCN, if that's applicable. Depends, of course, on what part of the bestuursakkoord you want to be part of implementing. But yeah. Oh. And then if that doesn't work out, you have to contact us so we can submit queries and make sure that everyone gets met in The Hague. Yeah, but the bestuursakkoord was between was between us. Yeah. So then, if it's on that kind of topics, of course you can reach out to us, but also keep in touch with your own politicians. Ja. En daarmee gaan we nu, het is 7 uur, we gaan even 10, 15 minuten gaan we eventjes schorsen, zoals je dat in de Tweede Kamer zou zeggen. Nou, Marga, hold your question. No, the poorest lawyer on the island. No, of course, go ahead. Oh, Marga, of course. well, yeah, there you go. Yeah. I'm going to do it in Dutch. Wat ik vaak merk is bijvoorbeeld als er wordt gekeken naar wie er lokaal bepaalde dingen kan uitvoeren. Als er dus advertenties en dergelijke in de krant komen of aanbestedingen, dat de eisen die worden gesteld heel erg gebaseerd zijn op eisen die toepasselijk zijn op Nederland. Ja. En dat als je ernaar kijkt, niemand op Bonaire daarvoor in aanmerking zou kunnen komen. En dat is bij het bouwen, vertolken, alles. En dan denk ik, hoe moeten wij dan kunnen voldoen aan de eisen die gesteld worden? So many of the Dutch criteria for government contracts are to a certain Dutch standard, level of quality, or standards. Quality, I wouldn't use the word quality, but it's difficult to, translation services is a very good example. That's right. So how can we mitigate that? How can we make sure that we get what we need here without having to adhere to standards that are unattainable here? Ik ga het in Nederlands terug antwoorden. Nee, maar dat zagen we dus op Statia, idem dito. En uiteindelijk hebben ze gewoon met een lokaal bouwbedrijf en in samenwerking hebben ze dat opgelost. Dus het kan wel degelijk. Maar je moet inderdaad wel heel kritisch kijken voor welke aanbestedingsregels hebben we nu, welke eisen stellen we nu eigenlijk. Maar dat hoeft natuurlijk niet. Kijk, dat je moet voldoen aan aanbesteden omdat je ook boven een bepaald bedrag gaat zitten, dat snapt iedereen. En dat je een check doet, heb ik te maken met een legitiem bedrijf, dat zou ik ook heel fijn vinden. Nee, dat het reële eisen zijn, dat begrijp ik. Maar de eisen die nu gesteld worden, die zijn niet reëel. Nee, maar dat kan dus anders. Dat is mijn boodschap. Dus en wie moet dat anders doen? Dat moet dus het RCN, die daar vaak tussen zit, gewoon met het OLB, het openbaar lichaam. Excuus, ik probeer de afkorting al te vermijden, maar dat moet je gewoon samen doen en dat kan heus. Alleen het is wel waar, dat zien we in Den Haag ook, dat we hele kleine ondernemers af en toe gewoon de nek omdraaien. Omdat we alles in een mal gooien van 5 grote aanbestedingsconstructies. En de rest wordt allemaal in onderaannemerschap weggedaan. Maar dat hoeft natuurlijk niet.
Dus hiervoor geldt echt, denk na. Ik zou altijd zoveel mogelijk lokaal ook willen aanbesteden. Dat kun je ook als eis opnemen. En als het echt niet kan, en desnoods in een samenwerking met iemand van een van de omliggende landen, maar ook daarbij de eis stellen waar mogelijk werk met lokale aannemers samen. Dat kan gewoon. Dat kan echt. Is het ook, even een doorvraag voordat we doorgaan? Misschien Misschien kan kan ik Jan... wel zeggen, want we horen dit vaak. We hebben die discussie ook met Sint Maarten gehad, omdat de wederopbouw daar vertraagd is geraakt, mede door ditzelfde probleem. En dat is natuurlijk geen onderdeel van Nederland, maar ook daar gaat het om inzet van Nederlands geld met bepaalde eisen daarbij. Nou, ook Saba Station hebben die gesprekken gevoerd. Als wij een volgende keer een bezoek aan Bonaire brengen met de Kamercommissie, zou ik het wel interessant vinden om hier ook met mensen die hier tegenaan lopen over te praten. Omdat dit inderdaad, net als met telecom en energie wat we net noemden, ook een zaak is waar het ministerie van Economische Zaken natuurlijk een rol in heeft. Want ja, we hebben competition law. We willen heel graag natuurlijk dat je waar mogelijk concurrentie hebt. En daar zijn die aanbestedingsregels natuurlijk op gericht. Maar inderdaad, op een eiland met 20.000 mensen op die enorme afstand moet het wel anders. Nou ja, het lijkt me goed als we daar straks nog even over hebben. Maar dat is heel goed. Hij zat op dezelfde frequentie als ik, want ik wilde hem daarop vragen. Want de vraag is gesteld door een lawyer, door een jurist. Dus die weet zeker wat ze vragen. Kijk, de doelstelling moet wel hetzelfde blijven. Want het kan nooit zo zijn dat wij de regels zo gaan veranderen dat er een of ander lagere kwaliteit geboden gaat worden, omdat dus lokale entrepreneurs ook de kans moeten krijgen. Nee, integendeel. Je moet kijken dat de regels zodanig worden opgesteld dat het doel ook bereikt kan worden door het laten uitvoeren van de projecten door lokale ondernemers. Daarom kun je dus in co-samenwerking weten. Het is ook helemaal niet raar om bijvoorbeeld met een in Nederland gevestigd bouwbedrijf samen met een lokale aannemer aan de slag te gaan. Dat kun je allemaal doen, want alle grote bouwbedrijven werken namelijk allemaal met onderaannemers. Ja. Nogmaals, het is niet helemaal mijn expertise, maar we zien wel het probleem. En het gaat er vooral ook over, laten we vooral doen wat verstandig is, in plaats van alleen maar dingen nodeloos ingewikkeld maken. En nou in English. And now, quick summary in English. No, it's basically sort of an extension of the earlier question, and it is a key point for small entrepreneurs on this island. And I realize that all entrepreneurs. All of them, yeah. No, I was something hanging out of my tongue. For entrepreneurs on this island, where it's very difficult to sort of get into government procurement because of a lot of sort of criteria that are being put not just by Dutch government, but also by extension by our local government that works with Dutch money. And one of the interesting things that we just heard on the stage is that, well, maybe during our next trip here, what we should do is really talk to local entrepreneurs and see where they get stuck in that particular process, because we also see it happening on the other islands. And obviously, I mean, that is a very big point of contention. If there's anything that people here sometimes are a little bit fearful about when it comes to the relationship with the Netherlands, is that it's Dutch entrepreneurs that come in from the outside, get the big procurement sort of chances, and established entrepreneurs here have a little bit more difficulty in that respect. En dan is het ook maar dan is het denk ik ook interessant dat we bijvoorbeeld kijken of we er een aantal juristen bij kunnen zetten. Ja. Omdat we dan niet alleen maar gaan kijken waar lopen aannemers of ondernemers tegenaan. Maar dat we dan ook vooral kijken samen met het openbaar lichaam, RNC, aantal juristen van oké, hoe kan het dan wel? Want het is een hele specifieke expertise. Ja. Maar dan kunnen we ook echt naar oplossingen toe werken. We hebben nu afgesproken. Can I give you just one example of what I think is that made the whole committee, my committee, aware of this kind of issues on St. Martin. So we're now rebuilding the island after Hurricane Irma. There's still 80 roofs that need repair. There is a builder that can start, and the builder has been picked, but it can't start the repairs because the whole project needs public oversight, and there's no party that can provide this public oversight. It will have to wait for almost another year before the public oversight can start for this building project. And it's about the repair of 80 roofs on an island that was struck by a hurricane almost 2 years ago. So I think that made us very well aware of the fact that we need more specific solutions for the islands. Given the time, we're going to break for 10-15 minutes. After that, we're going to continue the question and answer session until about 8 o'clock max. So please come up with some ideas during the break. And come on, let's have questions in English as well, because that is what we're here for as well. As you know, as regular visitors know, this is a voluntary initiative by the Terramar Museum and Mega News. So we would urge you to tonight
drink an extra glass of wine down at the bar. You'll be helping the museum. And I would be amiss if I would not now acknowledge some of the companies that have been helping us out free of charge with this. And one of them, obviously, is Tropical Events, The Sound of Tonight. DCTV is helping us out. The Eden Beach Resort is helping us out. The Sorobon Beach Resort is helping us out. Check it out. It's on the other side of the island, but that is, it's one of the hidden gems on this island, the Sorobon Beach Hotel. And I think that tonight is the first night that the new restaurant downstairs here, Azul, has its opening night. It's much more focused on fish and all kinds of other things. We have beautiful wines that you can taste and that you can purchase downstairs if you want to. Yeah, I'm sorry. We have commercial media here. Nobody pays for the media. So yes, I'm doing that for you right now. This was the commercial block because we don't get paid, as you know. So 10, 15 minutes for the break. Have a good drink downstairs. Make us happy. And then in 10, 15 minutes we'll be back here for the question and answer session. Dit was het Nieuwscafé. Een hele fijne avond en tot de volgende keer.